Are you a sushi fan? Origami Sushi Bar. Origami Sushi Bar is a restaurant at the Boulevard of Sea Aquarium Beach. You can enjoy your lunch or dinner at our terrace with beautiful sea views. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Visit the Origami at Mambo Beach Boulevard to give you the best service you deserve. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. De rechter heeft gisteren de 36-jarige Michel Isenia vrijgesproken van oplichting. Tegen hem was 4 jaar gevangenisstraf geëist, waarvan 1 jaar voorwaardelijk. Volgens het Openbaar Ministerie heeft Isenia van mensen meer dan 300.000 gulden gekregen om auto's te kopen. Het gaat om 15 mensen die hem vertrouwden en de auto's zijn nooit geleverd. Maar voor de rechtbank verklaarde Isenia gisteren dat hij zelf slachtoffer is geworden van oplichting van een Amerikaan die zijn geld wel heeft gekregen, maar nooit auto's heeft geleverd. De rechter geloofde hem en liet hem vrij. Het Curaçaose parlement is gisteren akkoord gegaan met een wet die de oprichting van een electorale raad mogelijk maakt. Het wetsvoorstel is met 11 stemmen voor en 5 stemmen tegen aangenomen. Volgens minister Armin Conquet van Bestuur, Planning en Dienstverlening komt de nieuwe raad in plaats van het huidige stembureau. Het kan volledig onafhankelijk van de regering werken en daarmee is er een garantie voor eerlijke en transparante verkiezingen, aldus Conquet. Statenlid voor de partij Curaçao Dinos Tour, Meindert Menky Rooyer, is het niet eens met de verzelfstandiging van het Curaçaose stembureau. Volgens hem heeft Curaçao veel financiële problemen en zijn veel mensen onzeker over hun baan of zitten ze helemaal zonder werk. In die omstandigheden is het volgens hem onzin om snel een verzelfstandiging van het stembureau erdoor te drukken. Rooyer zei gisteren in het parlement dat hij vermoedt dat er sprake is van een vriendendienst. De regering zou bepaalde mensen aan een baan willen helpen. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Courtney Coke heeft aangifte gedaan tegen de VKC. Enkele weken geleden verscheen er beeld op sociale media waarop was te zien dat Coke geboeid op de grond lag en dat er een lid van de VKC op zijn gezicht ging staan. Volgens Coke is hij meerdere keren mishandeld door de VKC en wil hij dat er actie tegen hem wordt ondernomen. VKC zelf heeft een van de leden inmiddels voor 3 maanden geschorst. Dat heeft Martin den Dulk namens de organisatie bekendgemaakt. De Extra wijst er vandaag op dat er de afgelopen periode bijzonder veel drugs in beslag is genomen. Zowel op zee als op het eiland zelf zou het om meer dan 1300 kilo cocaïne gaan. Op de zee gaat het om ongeveer 1000 kilo en die zijn in beslag genomen in de afgelopen 2 weken tijdens operaties van de Kustwacht en Zijne Majesteit Groningen. Op Curaçao zelf werd op 15 september een flinke hoeveelheid drugs in beslag genomen in enkele kliko's. Dat gebeurde tijdens een inval in de Punta Cardonweg. Nou, nu blijkt gaat het om 342 kilo cocaïne die in de kliko's verstopt was. Staatssecretaris van Koninkrijksrelaties Raymond Knops heeft laten weten dat de wederopbouw van Sint Maarten wordt opgehouden door de traagheid van de lokale autoriteiten. Hij spreekt in een brief aan de Tweede Kamer zelfs over een gebrek aan daadkracht en tegenwerking van de Sint Maartense regering. Minister-president Sylvia Jacobs heeft vandaag laten weten zich totaal niet in die uitlatingen te kunnen vinden. Sint Maarten wil graag meewerken aan de wederopbouw van het land en staat er ook volledig voor open, aldus Jacobs. Een opmerkelijke foto vandaag in de Extra van rondlopende koeien en stieren in de wijken Brievengat, Santa Catarina en Fuik. De beesten lopen rond en eten heel veel gras. Sommige mensen durven hun deur niet uit als ze een stier buiten zien staan.
Volgens de krant hebben de autoriteiten tot nu toe weinig aandacht voor de situatie. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.